Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 2 minderjarigen zijn omgekomen op zee. Het staat vandaag in de Extra. En het gaat allemaal over een tragedie die vorige week zich heeft afgespeeld. Een groep Venezolanen is op 2 maart richting Curaçao gegaan. De boten zijn omgeslagen. Op 4 maart werden 10 mensen levend uit zee gehaald. 1 persoon overleed op weg naar het ziekenhuis. En 14 mensen zijn nog vermist. Er zijn door de familieleden in Falcón in Venezuela manifestaties gehouden en druk uitgeoefend op de autoriteiten om op zoek te gaan. Er is een zoektocht begonnen. Dat is natuurlijk rijkelijk laat, maar er wordt gezocht naar 14 mensen. En op die lijst van die 14 mensen staan 4 vrouwen, waaronder een minderjarige, en 10 mannen, waaronder een jongen van 9 jaar. Verder een ex-politieagent en een man van 60 jaar. En als u de beelden ziet, dan was er een herdenking, of ja, hoe moeten we het noemen? Er werd stilgestaan bij het lot van deze personen. Er werd gebeden voor hen. Er werden witte ballonnen vrijgelaten. Het is een tragedie waarbij ook in Venezuela veel aandacht is voor de situatie. Volgens C-Post is er niks misgegaan met de stemkaarten. Dat blijkt uit intern onderzoek door het postbedrijf. Vorige week kwamen verhalen in de media en op sociale media dat er een stapeltje stemkaarten was gevonden in Piscadera. Er is intern onderzoek gedaan. Onder meer is gesproken met de persoon die stemkaart heeft gevonden. Het ging om 4 kaarten. Verderop werden nog 3 kaarten gevonden. Uit onderzoek blijkt dat die eigenlijk toebehoren aan een huis waar geen brievenbus is. En de besteller had die moeten terugnemen naar C-Post. Er is iets misgegaan. Misschien op een muurtje gelegd of iets dergelijks. Maar daar is iets misgegaan. Maar het is niet zo dat er structureel iets verkeerd is met de bezorging van de stemkaarten. Zo laat C-Post weten. Doen stelt vragen over traders in 2024. Dat gebeurde deze week door de vakbond Doen. Die had al eerder aangekondigd een vergadering te houden. Waarbij er allerlei punten werden besproken. Onder meer de punten van de loontraders. Nou, het is een beetje een ingewikkeld verhaal, maar u weet allemaal dat de korting van 12,5% die is ingesteld bij de coronaleningen ook bij de onderwijzers weg is gehaald per 1 januari 2024. Net als voor de ambtenaren, ze zijn gelijkgesteld onderwijzers. Maar als je gaat kijken wanneer dan de loontrede ingaat, zou dat pas in augustus 2025 zijn. En niet zoals bij de ambtenaren op 1 januari 2025. Dat heeft weer het verschil tussen de ambtenaren die geen schooljaar hebben en de onderwijzers die wel een schooljaar hebben. Nou, daar wil Doen dat er naar wordt gekeken en dat er duidelijkheid komt. En zij zeggen, we hebben nog 7 loontredes te goed en de overheid moet daarop reageren. 3 cruiseschepen in de haven. Het is altijd een mooi gezicht en u ziet het op deze beelden van heel hoog. 3 cruiseschepen waren in de haven van Curaçao en in totaal 8.500 passagiers. Dat is natuurlijk enorm. Het gaat onder meer om de cruiseboot Costa Fortuna, om de Adventure of the Seas en om de Grandeur of the Seas. Mooie namen. 8.500 passagiers en deze maand zullen vaker 3 cruiseschepen op Curaçao zijn. Op 16 maart zullen er ruim 7.000 passagiers naar Curaçao komen. Ook weer met 3 cruiseschepen. En dagelijks is er wel 1, soms 2 en soms dus ook 3. Opnieuw oproep voor jeugdparlement. Eind vorig jaar, 31 december 2024, heeft de 17-jarige Timothy Kamel een brief gestuurd aan het Curaçaose parlement met de oproep, er moet weer een jeugdparlement komen. Dat is belangrijk, omdat op die manier een stem wordt gegeven aan de jongeren van Curaçao. Hij liet deze week weten dat wat hem betreft er niks is gedaan met zijn brief. Hij wil antwoord en hij herhaalt zijn eis voor het instellen van een jeugdparlement. Quendel Mercelina, zelf actief in het jongerenparlement bij Bos die Juventud en nu in het echte parlement, die laat weten dat het niet zozeer een taak is van de parlement om een jeugdparlement op te richten, maar in het verleden was dat door de Federatie Antilliaanse Jeugdzorg gestart. Bos die Juventud had het overgenomen, dus het is niet een zaak die het parlement per se moet doen.
Bewoners vragen om drempel. U weet het, bewoners op Curaçao bellen vaker naar de extra als er problemen in de wijk zijn. Dit keer ging het om bewoners van de Kaya Noord Sapateer. Die hebben de extra benaderd om aandacht te vragen voor een gevaarlijke situatie in hun straat. Er is een bocht waar auto's constante controle verliezen en ongelukken veroorzaken. Volgens bewoners zijn er in de afgelopen jaren zeker 6 ongelukken op deze locatie gebeurd. En wanneer voertuigen hier verongelukken, botsen ze vaak tegen de muren van nabijgelegen huizen. In één geval reed een voertuig zelfs tegen een slaapkamerwand aan. En dat zorgde natuurlijk voor een enorme schrik. Nou, de bewoners hebben al vaak contact opgenomen met openbare werken, maar kregen geen antwoord. Daarom doen ze nu een dringend verzoek via de media aan openbare werken om verkeersdrempels te plaatsen om verdere ongelukken en mogelijke tragedies te voorkomen. Laten we hopen dat er wordt gereageerd. En dan de kustwacht op Aruba, die heeft toeristen op zee gered. Gisteravond kreeg de kustwacht op Aruba een melding van een verhuurder van Sea-Doos, van waterscooters. 2 toeristen waren niet teruggekeerd. Ze waren zelf gaan kijken en vonden 1 scooter aan zonder personen. Daarop werd de kustwacht ingeschakeld. Die zag even later 1 scooter met een persoon en weer even later een man drijvend in het water. 2,7 mijl van de kust van Aruba. Enorme afstand wat je natuurlijk nooit zou kunnen zwemmen. En de man die voelde zich niet goed toen hij uit het water werd gehaald. En is meteen naar de luchthaven gebracht waar een ambulance hem stond op te wachten om hem naar het ziekenhuis te brengen. En daarmee zijn we even aan het einde gekomen van de eerste 7 nieuwsberichten. Nu een break en daarna heb ik meer nieuws voor u. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar zijn de criminaliteitscijfers gepresenteerd en die zijn zorgwekkend te noemen. Gistermiddag heeft het Korps Politie Caribisch Nederland de aandacht gevestigd op de zorgwekkende stijging van bepaalde criminaliteitscijfers op Bonaire. Een van de opvallende stijgingen was het aantal meldingen van huiselijk geweld. Volgens het hoofdopsporing, Steven Senior, zijn die meldingen in vergelijking met vorig jaar verdubbeld. Verder is er een grote stijging in het aantal voertuigdiefstallen. En dat is natuurlijk iets wat zeer zorgwekkend is. En ook diefstallen bij duiklocaties nemen toe. De politie laat weten dat er streng gecontroleerd wordt. Er zijn ook extra agenten uit Nederland gekomen om te zorgen dat de zorgwekkende criminaliteitscijfers gekeerd kunnen worden. Dan gaan we naar de Nationale Carrièrebeurs. Werken in de Cariben, nou wie wil dat niet natuurlijk. Op 28 en 29 maart wordt in Nederland, in Amsterdam, in de RAI, de Nationale Carrièrebeurs gehouden met aandacht voor werken in de Cariben. Er komen heel veel organisaties, alleen al uit Curaçao, 60 verschillende organisaties die op zoek zijn naar mensen die willen werken op Curaçao. Daarbij gaat het natuurlijk om Antillianen die daar naartoe zijn gegaan naar Nederland om te studeren en terug willen komen. Maar ook om Nederlanders die wel eens de stap willen maken om op Curaçao te gaan werken.
hoe zich dat precies gaat ontwikkelen, wat er precies gaat gebeuren op 28 en 29 maart. Daarover spraken we met Emma Bierens en Milen van Puffelen. Kijk naar het volgende interview dat ik met hen had. Nou, allereerst hartstikke leuk om hier aanwezig te zijn. Zelf ben ik de initiatiefneemster van het Caribische onderdeel van de Nationale Carrièrebeurs. De Nationale Carrièrebeurs is het grootste carrière-evenement in Nederland. En sinds een aantal jaar hebben we het mooie werken in de Caribbean onderdeel, waar we dit jaar bijna 60 organisaties uit de Caribbean mogen verwelkomen. Ja, het is echt mega cool vanuit Curaçao natuurlijk, maar ook Bonaire en Aruba, Sint Maarten, Statia, Saba en ook Suriname. En wat wellicht heel erg leuk is om te weten, is dat vanuit Curaçao hebben we echt mooie werkgevers. Voor iedereen is er ook wat. Ik bedoel, als je bij Curl Oil in de techniek wil werken of bij Kooiman, kan je aan de slag. Maar ook in de hospitality, bijvoorbeeld bij Sunscape en Marriott, Toucan. Maar je hebt ook bij de regering van Curaçao kan je aan de slag. Dus dat is ook heel cool. Of in de advocatuur, bij HBN van Apps, Guardian en de verzekering. Nou, ik kan uren doorgaan. Ja. Maar dat maakt het wel heel gaaf dat heel veel werkgevers staan uit de Caribbean, ook vooral Curaçao. En voor de bezoekers is het ook echt heel erg toegankelijk. En daar kan Emma wellicht meer over vertellen. We gaan zo naar Emma. Nog even, is dit bedoeld echt voor mensen met Antilliaanse roots in Nederland? Of kan iedereen die alleen maar op Curaçao op vakantie is geweest er ook naartoe gaan? Ja, nou, goede vraag. Kijk, eilandskinderen die zijn natuurlijk mega aan trek. En het eiland wil natuurlijk de eilandskinderen terughalen. Dus dat is sowieso echt heel erg belangrijk. Maar je ziet ook al in Nederland een bepaalde beweging dat heel veel mensen toch wel graag voor een langere vaste periode naar het buitenland willen. En ja, heel eerlijk, Curaçao is natuurlijk de perfecte plek. Want het is, iedereen spreekt Nederlands. Mensen voelen zich ook een soort van thuis. Dus dat is, voor iedereen is de carrièrebeurs of het Caribische onderdeel specifiek een optie. Goed zo. Emma, ik wil met jou verder erover praten. Het klinkt allemaal heel mooi en interessant. Gaat het allemaal goed met de voorbereiding? Zeker, ja. Zeker. Waar dus Milene iets meer aan de bedrijvenkant zit ik iets meer aan de bezoekerskant. Ja. Dus aan mij is het dus gewoon de taak om de beurs zoveel mogelijk, en vooral dit Caribische onderdeel, zoveel mogelijk onder de aandacht te brengen bij de bezoekers. En dat gaat heel goed. Ja? Zeker. Ja, we hebben een hele mooie beurs en vooral dit onderdeel is hartstikke mooi en dat kunnen we heel erg, mensen vinden dat echt ontzettend interessant. Dat namelijk omdat we dus inderdaad bijna die 60 bedrijven hebben die op de beurs bij ons staan. Daarnaast zijn er 100 workshops die mensen kunnen volgen. Daarnaast kunnen mensen ook LinkedIn-foto's laten maken, allerlei tips voor het bouwen van een mooi cv. Wat ook heel erg belangrijk is om te vermelden is dat er een performance wordt gegeven door King James. Die wordt overgevlogen uit Sint Maarten met zijn danseressen. Dus die komt echt de hele Caribische sfeer helemaal compleet maken bij ons straks op de beurs. En zo is het dus niet alleen een plek waar je kan connecten met werkgevers, maar is het ook echt een plek om het Caribische leven echt soort van te vieren en met elkaar in contact te komen. Dus dat gaat zeker wel goed met de voorbereiding. Het is op 28 en 29 maart in Amsterdam. Als mensen daar naartoe willen komen, wat moeten ze dan doen? Dat is een hele goede vraag. Mensen kunnen gratis hun ticket claimen via de website. Dat is carrièrebeurs.nl. Tickets zijn dus gratis voor iedereen. En het vindt plaats in de Rij in Amsterdam. Dat is ook wel goed om te vertellen. En voor alle laatste updates, is ook wel een hele goede, kunnen mensen ons volgen op Instagram, @werkinthecaribbean. Daar komt eigenlijk al het laatste nieuws daarop. En dan gaan we naar Venezuela, want de president van Venezuela, Nicolás Maduro, heeft de rode loper uitgerold voor olie-investeerders. En dat is gebeurd na het vertrek van Chevron uit Venezuela. Nicolás verklaarde gisteren dat zijn land open staat voor nieuwe buitenlandse investeringen in de oliesector. Zoals bekend hebben de Verenigde Staten Chevron opgedragen om hun activiteit in Venezuela per 3 april te beëindigen. En Maduro zei: wie met ons wil samenwerken is van harte welkom. De deuren staan open, de rode loper ligt uit en we ontvangen hem met liefdevolle omhelzingen.
En Venezuela zegt open te staan voor alle internationale investeringen in olie, gas, petrochemie en raffinage. De hele wereld kan hier komen en de poorten staan wijd open. Kijk wat dat voor gevolgen heeft. Wij zijn klaar met Extra Journaal en we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.